Ankara had ongeveer 3,5 miljoen inwoners. Het is de haardstad van Turkije. Hier zedelt het Rijk, maar er is alleen nog maar beton en asfalt. De verschillen tussen Rijk en Eren binnen grut. Toeristen hebben er eens niet te zieken. De enige trekpleister is het mausoleum van Atatürk, de groenlezer van het Joodse Turkije. Hij had aan het begin van de vorige eeuw de verzorgen dat er een skiering kwam tussen steed en islam. De man is in Turkije zo'n beetje hillig. Zijn beeldnis met de woorden Turk, wees grutsk, werk je en studeer, kom je dan ik haast op elke hoek van de straat het zien. Het wordt de been met de breileppel ingetten en een soort ruimte van creativiteit is er dan ik net. Als je school hebt gehad, dan ga je daarna naar een naschool. Daarna ga je nog weer naar een naschool en dat heeft allemaal te maken met huiswerkbegeleiding. Dat ze goed moeten worden in wiskunde, in scheikunde, in de exacte vakken vooral. Om maar vervolgens gewoon een goede baan te krijgen. En creativiteit, dat kennen ze niet. Het is ook heel grappig, nu wij met onze kinderen werken, die zijn helemaal niet gewend om te spelen. Die spelen het liefst een soort machine, een soort robot. Als ze bijvoorbeeld vrijdag uit school komen, moeten ze met z'n allen het volkslied zingen. Nou, dat is allemaal ontzettend statisch. Ben bu festivale gitmeyi çok istiyorum. Orada öğretmenlerim ya da hocalarım, ben orada çok şey öğrenmek istiyorum. Ben çok heyecanlıyım. Aslında ilk defa katılacağım da, yani o yüzden bir şey diyemem. Heyecanlıyım, yani. We wilden de kinderen van deze stad wat geven. En de stad is gewoon heel zakelijk en heel kil eigenlijk, zoals hij in eerste instantie op ons overkwam. Dus we wilden een kleurrijk kinderfestival geven. Om een beetje creativiteit en een beetje lichtheid te geven aan de kinderen. Waar het stuk over gaat, het zijn nog steeds de verhalen van de kinderen. Over wat zijn je dromen, wat zijn je verlangens, hoe zou jouw droomstad eruit zien. Dat is wat ze hier ook spelen, wat ze hier verbeelden. Er wordt ook letterlijk gebouwd. Je ziet natuurlijk de dozen, dat is het opbouwen van de fundamenten voor een nieuwe droomstad. Dus het is ook een soort boodschap naar het publiek. Oké, wat wil je het publiek vertellen? En dat is natuurlijk wat zij belangrijk vinden. Dat er niet gerookt wordt, dat er veel zuurstof is. Dat alle deurposten van chocola zijn, nou, dat soort dingen. Benim şehrim. Benim şehrimin parkları dolup taşsa. Gökyüzünde rengarenk kuşlar uçsa. Şehrimin şelalesinden kola aksa. Benim güzel koca şehrimde. 3 maanden hebben Renske en Femke dwaande West dit kleurig bennenfestival op poorten te zetten. En dat ging net zomaar. De bureaucratie is verschrikkelijk. En het zou man door je om toestemming te krijgen om squallen te benaderen. Via een achterdoor slagen te DOS. Ze komen in contact met TGEV, een landelijke organisatie met vrijwilligers die het vestigen binnen in haast alle efterstonsweken. Wat ze doen is alleen huiswerkbegeleiding, maar zij hebben ook in hun statuten staan dat ze de sociale en de creatieve ontwikkeling van jongeren willen bevorderen. Dus toen wij daar aankwamen in dat centrum en vertelden, wij zijn van Ubuntu Theater Organization, we willen graag een stuk maken, we zijn op zoek naar jongeren. Toen wist die vrouw echt niet wat er overkwam. Dat was echt hartverwarmend. Ook al spraken we niet dezelfde taal. Ze noemden dat we wel dezelfde taal van het hart spraken. Çok güzel. İnşallah bir daha davet edeceğiz onları. Çünkü çocuklara hani ağızlarına bir parmak bal sürdüler. Ondan sonrası ne olacak diye düşünüyorlar. Bence bal kavanozunu sunmak lazım. Yine onları davet ederek, yine burada çocuklarla güzel bir şeyler yaparak bence devam ettirebiliriz. Çocukların ufuklarının açılması gerekiyor. Bu da bir adımdı. Buradaki çocuklara bizim yön göstermemiz gerekiyor. Bence devam etmeliyiz. Ama devam edemezsek de mutlaka çocukların artık o 14 çocuğun en azından dünyaya bakış açısı değişti. Do it yourself. Power. Yeah. Evet. That was the one. You hear it? Okay, tamam. Yavaş, yavaş. Çok yavaş. Ebru, you're too high now. Çok yukarıdasın. Evet. Look to him, only look to him. Sadece ona bakıyorsunuz arkadaşlar.
And it's really excited now, your book. Niemand spreekt hier Engels, dus we zijn compleet afhankelijk van een tolk. In mijn geval heb ik een fantastische tolk gevonden, maar het is zo lastig. Ik ben als theaterdocent gewend dat ik mijn lichaamstaal, mijn stem kan inzetten om datgene voor elkaar te krijgen wat ik wil. Maar ik moet nu continu wachten tot iemand anders mij vertaalt. Nu is het ook nog eens zo dat je in het Nederlands iets in 1 zin zegt. In het Turks moet je daar wel 3, 4 zinnen heb je daarvoor nodig. Dus het is continu een soort wachten. Dus dat wordt op een gegeven moment super gefrustreerd. It's always hard to express yourself in different languages. So, from Dutch to English and to Turkish, we are losing something from our power, but we are trying our best. Güzel düşünüyorum. Çocuklar için sosyal yaşam, birbirlerine kardeşlik, sevgi, çeşitli renkten insanlar birbirlerini tanıyorlar, seviyorlar. Güzel değil mi kızım? Eğlenceleri. Çok beğendim. Özellikle de kişilerin resmini çekip asılmasını daha iyi gördüm. Bir de böyle gezdirmeleri ve dans öğretmenleri çok güzeldi. Ben buraya gelince çok heyecanlandıydım. Üstelik paylançoya gelince çok komik oldu bana. Çok heyecanlıydım ve her şey çok güzeldi. Çok beğendim yani. Hangi kanalda gösterdik acaba? Söyle bana, bir şehir sevgisiz nedir? Sevgi, sevgi, sevgi burada ve burada ve burada. O küçük binada. Sevgi. Yaşlı olanlar bile onu unutamadı. Ik heb de hele voorstelling zitten huilen. Zo mooi. Het is heel erg Turks, dus iedereen kletst door op een of andere manier. Het was niet heel stil. Het was zo ontroerd, zo mooi.